nieuwe aflevering. Joet zit ik op de Zeediek, want het gaat over Friesland en de wetter. Ik sta hier nou te Gerre Mooi. Vrouwtje Gripstra. En Jo binnen van? Ik werk bij het Wetterskip Friesland. We staan nu op de Zeediek. En wat is dit precies? Nou, een sediek is natuurlijk een enorme bult in het landschap wat zwaar gemaakt dat wij beschermd zijn voor de zee, die daar een heel eind verder ligt. Zodat wij het land, dat wij wijnen en recreëren en werken, dat droog blijft. We zoeken van Jim ik een uitzichtje of Jim wendplakking oerstroomt. Dus dat hier we op Instagram even vregen. En dan hebben we een hele mooie website over stromik.nl. En die shirt of die wendplakking oerstroomt bij bijvoorbeeld een rivier, maar ik bij een zee-oerstroming. En dan ben we als eerst in Dokkum van Lieke.hoogteiling. En dan vult de postcode in, dus dat doen we even voor Dokkum. Huppakee, waterhoogte bekijken. En Lieke, die wendplak oerstroomt maximaal eurometer. En dat betekent geen water, geen elektriciteit, geen gas, geen toilet en geen internet. Yes! Friesland onder wetten dus. Dus nu ben ik wel heel benieuwd. Hoe is het om onder wetten te zitten? Dit is echt raar. Nou Gijske, dat is de pak aan. Ik geef jou even een duikbril. Oké. Dan is het de bedoeling dat je even in het linker en in het rechter glas spuugt. Nice. Lekker tuffen. Ja. Oké. En zoals het nou is het zo veilig of moeten we bang wezen dat het uiteindelijk net meer goed wordt? Nou, zoals het nou is het nou veilig. Maar, nou ja, misschien had het wel gezegd, maar het waar verandert en het klimaat verandert. En dat zorgt ervoor dat we er vanuit gaan, dat de zee wat omheen komt. Dat er meer water in komt. Maar we gaan direct vanuit dat er dikkere stormen komen. En dan is de Zeediek richting 2050 eigenlijk net meer op water. En daarom zijn wij nu bezig om deze Zeediek op te knappen. Oké, nou zwaai je been maar over de rand. 1 of 2? Allebei. Ja, kijk! Dan gaan we onder water zometeen. Ja. Ik doe mijn bril ook op, anders dan zie ik niks. Nee? En dan gaan we gewoon op de bodem liggen en dan gaan we gewoon ademhalen. Oké. We kijken elkaar aan, ademhalen. Oké. En als dat goed gaat, dan gaan we zo meteen een beetje lucht uit het vest laten. En dan gaan we kijken of we gaan zwemmen. Ik moest van Femke van Sloten X en Riemer 07 uitziekje of Burgum en Hurk Riepek oerstromen. En die oerstromen bij de net. Super! Wat er echt nog gewoon is, de zeespiegel die stijgt door klimaatverandering. De zee zorgt ook dat de slipdeeltjes hier deellijn worden, dus de groen wordt wat omheen. Maar aan de overkant van de Zeediek boven graag wijnen, een bordje, dan moeten we die droge voeten houden. En daar is een natuurlijk proces gewoon dat de bodem wat daalt. Maar ook omdat wij natuurlijk de groen droog melen, omdat er appels op maten of graan, daalt hij nou wat meer. Dus uiteindelijk is het effect dat daar wordt het hoger als aan de binnenkant van de Zeediek. En daar moet de Zeediek ook op berekend worden, zodat de binnenkant wel droog blijft en geen zout water krijgt. Nou, de Zeediek kent dus heger of breder, maar wat is nou de maximum? Ja, dat is een vraag, daar praktiseren we net heel het oneindig nog, want het maximum is nog net bereikt. Alleen nog, het kost het enorm veel geld om tot dat maximum te komen misschien. En gooi je een kilometer de hicht in, nou, gevoelsmatig zou je dan misschien even wel, dat slaat natuurlijk helemaal nergens op. Maar het is echt net de betaling eigenlijk. Dus dan mag je misschien de breedte in. Of mag je denken van, misschien mag we hier wel net mee bij.
Oké. Nou wordt het spannend, hè? Ja. We hier dus ik nog reacties uit Drachten, Stiensgeer, mijn naam, Allingenwier, Koudum, Oudwoud, Damwoud, Langwaard, Tjom, Lollem, Heeg, Jessenzee, Weidum. Als je met het weten willen, check dan even op overstromik.nl en vul die postcode in en dan kan je er zelf ook achterkomen. Superleuk! Superleuk, doe ik hem. Dus als Friesland door de wetten komt te staan, valt met mij. Gewoon doe cursus aan en het komt helemaal goed. Dus dat wil je nog voor deze week. Vind je het te liken en te abonneren, dan zie je hem volgende keer weer.